Laat mich kieken, ik wil kieken nou wat Steve doet. Is mijn beer gebleven, Tonia? Hoe is mijn beer? Tonia, die heb ze het niet gegeven, die zat het hij nog juist neer. Hij zit zich soms in een heet gedik, dan hoop ik dat er zich daarin verslikt. Ja, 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 Tonia, hoe is mijn beer gebleven? We zijn op zoek naar Tonia. Ja, dan zit je op een goede weg. Ja, normaal door het jaar is het Tony. En met carnaval is het Tonia. Mag we binnenkomen? Je mag binnenkomen. Oh ja, dat zit je als jubileum, ja. 4 keer 11 jaar. Gist als Tonia met in de optocht, ja. Ja, dat klopt. Wie is op het idee gekomen? Waarom deed ze dat? Ja, in 72 zit ik te denken. We zijn met een groenboot geweest. Allemaal samen, maar dat is niet bijeen gebleven. Kon eens gaan doen. Dan had ik een kleine neuvelgoeie van de vrouw wie ze verwachting was. Dan heb ik die aangetrokken. Aan Schumann laarzen, maar 41. Die heb ik aangetrokken, die lange laarzen. Ik had lange haar, hebben stertjes ingedraaid. Ja, dan had ik het kousen opgerold. Hij onderin had ik tieten. Ja, ik vond het wel leuk. De vrouw vond het leuk, ik vond het zelf leuk. Ja, en zo is dat gekomen. En ja, erop ging het denken, ja, probeer ik het nog leuker te krijgen. Aan de kleren, op rommel mee te kijken, in de winkels kijken, sjalen, kousen, alle kleuren. Ja, zo is dat eigenlijk gegroeid. En dan wil ik het elk jaar wil ik het nog chiquer krijgen. En vooral goud en zilver zijn mijn lievelingskleuren. Als het rood is, dan loop ik met de rode broek, met de rode panties, de schoen zal er goed zien. Ja, blauw, dan is alles richting blauw dus inderdaad. En dan ga ik zo de kas in en nou, dan word ik dus kijken tussendoor. Dan ging nog een hele bende. En dan ga ik een rukje erop met een trui, dan ga ik kijken, een zilver-zwart rukje. Dan kun je met de zilvertrui erin. Die heb ik ook allemaal. En heb je nog jasjes erbij? Ik heb 15 jassen, boonjassen en geen echte boonjassen aan. Dan pak ik een rukje eruit, dan probeer ik een leuke trui erop en ja, zo gaat het maar door. Dan ben ik gansuur bij dingen denken, in de winkel, stasje erbij. En waarom nu altijd als vrouw? Ja, de vrouwen vinden het leuk. Ik ken heel veel vrouwen vroeger met dansen en al, die kennen mij. En die, ja, hey Tony. En dan pakken ze mij altijd vast. Maar krijg je toch natuurlijk mannen achter de gaan? Dat valt reuze met. En dan, ja, ik ben dus echt niet van de mannen. Ik heb er wel met hem gewoon, maar ik heb zelfs vroeger in de Rembrandt gehad. Die dus mannelijke dingen wel gedaan. Maar nee, daar heb ik echt nog geen last gehad. En die bezocht de eerste begonnen, of de tweede met een kaar, hè? Ik ben de tweede met elkaar. Ik had een voorbeeld van de Weijer, wie heet dat nu? Patrick van de Weijer. Daar hebben we in 96 zondags in een optocht achterom gelopen. Toen heb ik gezegd, ik ga zelf kijken van elkaar. In 97 ben ik zag ik om rommel mee in elkaar in Sittard. En daar zijn we toen naartoe gereden in een vrachtwagen, de elkaar opgeladen. En dan ben ik dat zo gaan opbouwen. En wat voor muziek moet die kaar? Nou, ik had alle carnavalsplaten bij me, elk jaar gekozen uiteraard. Maar zelf had ik techno richting dance, wat het nu is. Dus dat waren de disco eigenlijk, hard disco, dat had ik eigenlijk erop. En zelfs de oorlog van 70, 80 jaar, die stonden bij de kabenwieg met jongen, ging alleen maar om het ritme. Ja, heb ze ook een favoriet kleedje? Ja, ik heb zeker een favoriet, dat was van de vorig jaar. Dat is dit geweest. Gans kort. En wil ze dat telkens aan doen? Dat is te lastig. Dan moeten ze me met 2 mannen helpen van dat aan te doen. Dan zal ik We zien wel eens tweetjes. Wie oud is ze? Ik ben 68, nog een 4 maandjes voor ik 69 pas. Dus ze was 24 wie ze begonnen met. Als vrouw is ja. En wat vindt een vrouw daarvan? Ze had één van carnaval gehouden, maar ze vinden het wel leuk als we in de stad lopen, verlopen en ook, daar hing een jasje toen. Ik heb pas een jas op de dingen gepakt voor carnaval. Ja, maar er hing een tijgerjasje. Ja, doe ik het eens al. En dat is ze gans alleen op stap. Er wordt een gans alleen op stap, dat klopt. Maar hier mijn streek ken ik van al die jaren, dus ik blijf niet zo lang alleen. Ja, Tonia. Hoe is mijn beer gebleven? Zeg me, hoe het is. Fotoalbums heb ze Ik geloof zo'n stuk of 12 dan allemaal voor zien. Maar dan kun je vooral de laatste jaren dat de zoon, die komt dan s'nachts met elkaar. Ik heb 4 jaar een huiskamer gehad en dan kon de zoon s'avonds foto's maken. En dat is eigenlijk gebleven. Ja, lekker jong. Weggelopen doet die Judenstraat van de achterkant.
Ja, Ik vind het dat leuk om te ik zien dat ze zoveel plezier in. Ja, ik vind echt anekdotes. Ik kan zoveel dingen vertellen van carnaval. Ja, dat is ja met Patrick van der Weyer geweest. Hij had zo'n lange karen. Ja. Die gewoon in Spaans, ja, met muziek, die dansen dus, hebben we tot 10 uur rondgewandeld. En ja, dan zijn broedskleed hebben we het gehouden, Roet Broedskaneet. En de wordt de plaat van Duo XL. Maria, Dr. Maria. Nou, en dan heb ik kuitje gekocht. Ja, Dankjewel. alsjeblieft. Tonia, Dat is mijn carnavalsval. Dat is een verrassing. Ja. Met carnaval komen ze wel tegen. Dat was altijd tegen. Ja, ja. Niet elk jaar, maar... ik heb ze het meegegeven, die zat het hij nog juist neer. Hij zit zich soms in een heet gedik, dan hoop ik dat er zich daarin verschrikt. Ja, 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 Tonia, hoe is me bij gebleven? Zeg me, boe het is.